Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten, natuurlijk met Diana en met Ton. En dan weet je al waar ik ben. Ik ben ergens in Limburg waar ze plant hebben. Dus ik ben bij Limburg Plant. Ik ga even op zoek naar Diana. Oh, daar is het dan. Goedemorgen. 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 Dat is officieel. Kom je er bestelling ophalen? Ja, ik kom de bestelling ophalen. Oké, nou dan kijken we maar even. We hebben nog bij elkaar gezet voor u. Dus, Wat hebben we allemaal? azalea's, salix, rhododendrons, vlinderstruik, nog een partij rhododendrons. Ja, het is allemaal klaar voor af te halen. Voor de planten. Voor het plantje, ja. Het zijn allemaal bestellingen, Ton. Dus, En dus de mensen zijn nu volop aan het planten. Dus wat we al een paar weken in een paar uitzendingen terug hebben gehoord. Ze beginnen nu allemaal te planten. Ik zie ook allemaal verschillende bomen staan. Ja. Dus het is gewoon, ze kunnen de kinderen doen wat ze willen eigenlijk. Ja. Eigenlijk op dit moment wel. Ja, nu is eigenlijk echt, het potseizoen is nu echt in de gang. Dus de bladeren zijn nog wiet gevallen. Dus nu is de tijd voor ook echt buim, ook beukenhagen uit te doen. Die hebben we dus ook sinds gisteren dat we ze uit doen zijn. En die stond klaar in de loods. Ja, nu wordt alles bij elkaar verzameld. Dus ze maken bestellingen en dan weer maken die klaar. En dan werden die afgehaald. Of bezorgd natuurlijk. Ja, Dan zit ik hier nog die in de pot staan. Wat is er met? ja, dit zijn natuurlijk ook plantjes in potten. Dus ja, ook natuurlijk, dat blijft het ganse jaar doorgaan. Maar natuurlijk is de beukenzus die zijn met blote wortel op dit moment. Ah, zo. Ja. Oh ja, dat was het verschil, ja. Dus met blote wortelen en uit de pot. En uit de pot. Maar goed, hebben ze altijd heesters in potten zitten, die hele jaar door. Alleen buim, beukenhagen, nog meer bosplantsoen. Ja, dat kan nu met blote wortel uitgedaan worden. En de oliefjes. Ja, nog een olief, ja, inderdaad. Ja, dat zit ook klaar voor transport. Ja, maar dit is toch een gedaaien, hè? Ja, dat gaat door, ja. Dus ja, toch wel 3-4 keer minder leeft die ton. Oei. Oh, is dit al alles klaar, Diana? Wat zit dit hier? Inderdaad, dit is een taxische ton. Ook in verschillende maten. 60, 80, 80, 100, 100, 120 tot en met 180, 2 meter. Taxische gebruik ze voor hekken te maken of voor ze niet voor? Taxische deze zijn inderdaad geschikt voor hagen, voor een hek. Ja. Oh, dus we zitten hier eigenlijk in de hageloods? Ja. Ja, we zullen naar de... Waar gingen we ook naar kijken? We gingen eens naar de beuken kijken. Dat is eigenlijk wel ook belangrijk voor de mensen. Als ze beukenhagen van plan zijn om te gaan poten. We zijn dus eigenlijk gisteren gestart met het oedoen. Zodra alle bladeren van de bomen vallen zijn en echt de beukenhagen ook groen beginnen te verkleuren. Dan is ook pas de tijd voor een beukenhaag te poten. Ik zie die wortelen daar nu. Dus ik moet gewoon een groot gaat maken en dan kunnen ze erin. Ja, een sleuf meestal. Ah, zo. Ja, oh ja, van hek, ja. Vandaag maakt ze een sleuf. Maar ik wil echt benadrukken, nu, als ze nu in deze periode van het jaar, zullen we zeggen half november, december, januari, februari, die een beukenhaag kan spoten, beter dan mensen nog meer april geest. Dat is de fout wat de meeste mensen maken. En die beukenhagen, als ze nu in de grond zitten, kennen ze wennen eraan, gewoon ze wortelen. En ja, dan hebben ze ook eigenlijk zekerheid dat ze die fijn aangroeit. Ja, maar dan heb je zo'n sleuf gemaakt. En wie het moet je dan nu doorheen zitten? Normaal werden er van dit formaat ongeveer, van 60, 80 tot 1,25 en 50, 5 per strekkende meter gepoot. Dus zeg maar om de 20 ongeveer? Om de 20 centimeter wordt één struikje geplant. Ja. En dan heb ik een fijn dicht haag. En dan heb ze... Ja, nou wel over 10. Ja, eerste jaar met aangroeien, tweede jaar zult ze zien dat ze maar aardig dicht hebben. Ja, dat klopt. Dus hier staan ze nu klaar voor de verkoop. En ja, nogmaals. Ja, ik zou zeggen, als je sleuf had ik dan een paar geplant, maar die is er niet. Zit er dan even te planten, maar ook, dan kun je zo nog eten dan nog. Ja, dat is inderdaad dan nog eetbaar. Vegetarisch zo. Maar dit zijn wel angeren, Diana zie ik. Ja, dus is wel goed het verschil, Ton. Ja, dit zijn inderdaad angeren. Dat is haagbeuk en beukhaag. Beukhaag is eigenlijk wat het meest gezat wordt. En dat heb je ook in 2 kleuren. Dat heb je in het groen en in het roodbladig. Hier staan die wat roodbladig zijn door het jaar. En als eerste door die wat groenbladig zijn. Maar hier ertussenin staat de haagbeuk. En de haagbeuk, dat wordt inderdaad vrij kaal zwintjes.
krijg je een beetje griezig, doffig blaad. Verlust het blad, maar is wel de allereerste beukenhaag wat in het blad gaat komen. Waren nog wat compacter, wie vaker dat ze sneus, wie mooier en dichter dat ze waren. Dus ja, dat is Dat kan ook wel belangrijk zijn. Ja, Mooi dichte haag, dat kunnen ze ook niet kijken. Kunnen ze niet kijken, maar goed met die beukhaag, die wat bruin waren, winters, hebben ze het ganse jaar door eigenlijk te inkieken. Is de inkiek het hele jaar door weg? De ganse jaar door weg. Ja, dat is voor mij eigenlijk het beste. Ja. Wie weet ik nou eigenlijk niet aan wat het is? Ja, Ton, dat is een vraag. Wel weten dat, natuurlijk. Maar goed, een leek weet het niet. Dus daarom adviseren we altijd van, god, wat zoek je? Wilt je een bruin besweentjes of wilt je dat er blad verlezend is? We zien het natuurlijk aan hoe het uitske uitspringt. En ja goed, zo met het blote ook zijn weer swintjes ook niet. Of het een rode beukhaag is of een groene beukhaag. Dus als ze van het veld afkomen, werden die hier bij ons meteen direct met een rood lintje gesorteerd, ja. En daar staat ook het klaar. Dat zijn, wie heet het ook alweer? Dat zijn laurieren. Ja. Maar dan als leivorm. Charmvorm eigenlijk. Dat is dus, we maken alles op maat. Dit is een aparte formaat op aanvraag. Dit is een lauriersoort, groen blijvend. Dus ook swintjes hebben ze, ja, echt de inkiek hebben ze weg. En die gewoon dus nu, zijn ook de tijd voor ze om te poten. Dus als je nog gaat anders wil, dan kun je me dat gewoon niet bestellen? Ja, we kijken altijd over wat is de wens, welke huechten wil ze, wie veel hebben ze er nodig, de huechten, het soort, de dikte maat. Ja, dan laat dat niet helemaal niet horen, want dan gaat het feest wel beginnen, denk ik. Ze hem niet meer aan, Ton. Nee, dan begint het te bestellen van alle gekke dingen. Maar dit wist ik niet, hoor, want dat waren toch wel eens angerbuim van die leeboom in het programma. Klopt. Er zijn meerdere groenblievende soorten. Hebben ze glansmispel, Foutinia, steeneiken zijn groenblievend, Prunus lusitanica, dat zijn Portugese laurieren. Dit is eigenlijk de gewone laurier. Oh, die kun je ook voor de hekken gebruiken normaal zo'n laurier. Die werden ook meestal voor hagen gebruikt. Ja. Maar die zijn ook natuurlijk geschikt voor om te maken. Goeie leerling. Ja, Diana, hier ligt van alles op een riekje, maar je kunt zo goed zien dat het eigenlijk losse dingen zijn die soms planten. Dit zijn eigenlijk meestal bestellingen. Dat jullie een gemengde haag willen gaan maken. En dat noemen we gewoon bosplantsoen. Dus hebben ze Gelderse roos, dus viburnum, Fraxinus S, Cornoelje, Cornus. Dus dat gaan we ook allemaal bestellen. Dus in een goed begrip, dan kan ik dat ook allemaal gewoon doorheen zitten in de haag. Ja, dat klopt. Vaak zus wel eens, als het meer naar het zuiden trekt. Dus wel eens vaak van die hagen langs die velden. En dat is eigenlijk inderdaad een gemengde haag. En dat bestaat uit deze soorten. Ja, dus dat kunnen mensen ook bestellen. Ja. Nou hebben die mensen geluk. Nou, zal ik het zo metnemen? Ja, kan. Ja, Diana, verpakken de afkorting maar even. Ja. Hè? Hier komen we aan de palmen. Ja. De zon is in de lucht. Die waant ze zich weer op Ibiza. Ja. Geweldig zeg. Griekenland, zeg het maar. Alles is mogelijk. Met de kaarsboom. Kan ik die ook boete zetten? Die kan ze zeker boete zetten. Ja, dat kan. Och, daar staat er zeg. Ja, daar zijn we al aan bezig. Een eigen boom. Ja, we zijn zelf al aan het zeggen, buim aan het zeggen. Dus als mensen echt zeggen van, god, ik wil specifiek dat soort boom die weegt, dan kunnen ze komen kijken, dan kan er op maat gezegd worden. We hebben hier nu niet hele grote staan. Ja, en tussen alle bedrijven door en door hem nog gaat versieren. Ja. Ja, ik ben best bezig. Je bent al begonnen zonder mij. Ik ben zonder dich begonnen, maar ik kom naar boven, kom ik niet aan, Ton. Nou, ik heb vandaag de plinterletter niet bij me. Ik zal ze de volgende week metbrengen en dan hang ik even de top erin. Ja. Ze zitten steeds vroeger de kerstboom, hè? Ja, jullie willen het een beetje netjes aankleien, het gaat gezelliger maken. Zodra de klok, de tijd gaat veranderen en het eerder duister wordt, merken we weer inderdaad al dat ze kerstboom nodig hebben. Ja, wat ik eigenlijk zo links en rechts hoor, dat ze bij wijze van spreken ook veel langer binnen kunnen zitten als vroeger. Ze gooien niet zo vlot een olje af. Heeft dat te maken met een speciale boom? De verwarming kan dit jaar niet meer zo hoog, hè? Dus het is voor de boom gunstiger. Ah, dat is de truc. Ja. Dus verweten het allemaal. Nog heel even wachten met de boom of we krijgen eerst nog pekjes over. We krijgen eerst nog pekjes over. En meneer veel vuurpekjes over hebben we weer eigenlijk te buimalen, zijn we al aan het zeggen. Dus,
Dus voor de ongeduldige lui, die kunnen hem nu al komen halen en die anderen die kunnen ook komen. Ja, die kunnen ook komen, zeker. Kijk, laat maar ervoor hebben. Ik kan alleen maar zeggen, beste kijkers, bedankt voor het kijken. Blijf gezond, verwarming leeg, zo gauw als de kerstboom binnen is. Ik zal zeggen, tot ziens. Tot ziens. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.